Goedenavond, zaterdag 6 februari. Welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Dit is het nieuws van deze zaterdag in Zeeland. Alle coronatestlocaties en vaccinatieposten in Zeeland zijn morgen dicht. Het KNMI heeft code rood afgegeven en dat gaat vanaf middernacht in. Mensen met een afspraak worden gebeld door de GGD. Er stonden 150 mensen op voor een testafspraak en die zijn inmiddels allemaal gebeld en opnieuw ingepland. En ongeveer 670 voor een vaccinatieafspraak en die krijgen allemaal een sms. En die zijn we ook aan het afbellen. En zij kunnen deze week een nieuwe afspraak maken via het telefoonnummer wat in de uitnodiging staat. Er worden morgen sneeuwbuien verwacht die gepaard gaan met slecht zicht, gladheid en veel wind. Iedereen wordt daarom aangeraden om thuis te blijven en niet op pad te gaan. Code rood blijft zeker de hele zondag van kracht. Liggen ze er nog goed bij, Arno? Ja, dat op zich wel. Maar ja, je ziet dat ze in die zware klei, het zit helemaal ingepakt en het plakt er allemaal aan vast. Maar de aardappel, als ik de klei eraf poets, zeg maar, is nog een prachtige mooie aardappel. Door het natte najaar zijn nog niet alle aardappelen geoogst. De grond is te drassig en daar zijn de oogstmachines niet tegen bestand. En daarbij de slechte markt voor aardappelen opgeteld en veel boeren maken de keuze de aardappelen in de grond te laten zitten. Helaas op dit moment zo, de teeltkosten die ik tot nu toe gemaakt heb aan deze aardappelen, die worden al niet eens vergoed met de huidige marktprijzen. Dus ja, als ik ze nu uit de grond haal, dan maak ik nog weer extra kosten met de oogst. Op dit moment zouden deze aardappelen rond de 5 cent opbrengen, 5, 6 cent. Voor een kilo, ja, nou ja, en de kosten, ja, je moet toch al gauw rekenen, minimaal 15 cent kosten. En aangezien de aardappelen goed intact blijven onder de grond, wordt de oogst nu uitgesteld naar het voorjaar. Dan is de grond weer wat droger en zijn de prijzen naar verwachting beter. Maar ja, dan moet het niet streng gaan vriezen. Als het echt diep in de grond gaat vriezen, dan gaan die aardappelen natuurlijk, die worden ook geraakt door de vorst. En dan is de partij verloren, dan kunnen we er niks meer mee. Maar goed, ik heb ook begrepen dat het gaat sneeuwen, dus ik hoop eigenlijk op een heel dik pak sneeuw. Ik hoop, van mij mag het 20 centimeter sneeuwen, want ja, sneeuw is een hele goede isolatiedeken wat er overheen komt. En gelukkig wordt dat dan ook voorspeld. Nu maar hopen voor alle vervente winterliefhebbers en aardappelboeren dat het ook echt gaat vallen. Hallo. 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 Geen carnaval dit jaar. In plaats daarvan hebben carnavalsverenigingen en stichtingen allerlei alternatieven bedacht. In Filipijnen gingen leden van de mosselkrauwers op pad met flyers met daarop de activiteiten. Een flyer. Dankjewel. Dus wij hebben een mooie puzzel 5-daagse opgezet. En we roepen eigenlijk Filipijnen om iedereen zo goed mogelijk een ramen te versieren. Gaat u meedoen aan de acties die op de flyer staan? Uiteraard, we hebben hier 4 kindjes en die vinden het allemaal hartstikke leuk. En ja, de jongste is dan prinses van carnaval, dus ja, die gaat ook zeker meedoen. En dan hoop ik dat hij zijn broertje meesleurt. En er vallen ook prijzen te winnen, waardebonnen van lokale ondernemers. Zo kunnen de mosselkrauwers dit jaar iets terugdoen voor alle bijdragen die ze in andere jaren hebben gekregen van de ondernemers. Normaal de restaurants steunen ons met de activiteiten door te sponsoren. En dit jaar, omdat de restaurants natuurlijk dicht moeten blijven, gaan wij nu de restaurants eens een keer sponsoren. In Kwaaddamme kregen de inwoners een carnavalsboodschap van pastoor Paul Verbeek en de voorzitter van de Pikpotters, Jeroen van Sabbe. Als alternatief voor de jaarlijkse carnavalsmis. Beste Pikpotters, normaal zou onze kerk bomvol geweest zijn. Met de videoboodschap willen beide heren de inwoners een hart onder de riem steken. Als parochie is de carnavalsmis een van de hoogtepunten in het kerkelijk jaar. En dat willen we via deze boodschap ook doorgeven aan iedereen die naar ons kijkt. Deze boodschap is bedoeld om de mensen een hart onder de riem te steken. Laten zien dat we als carnavalsvereniging toch aan iedereen denken. En de samenhorigheid te blijven houden met de bevolking. En volgend jaar, dan hopen beide heren weer op een volle kerk met carnaval. En daar zijn de mosselkrauwers en alle andere carnavalliefhebbers het vast mee eens. Het is eigenlijk wel een beetje mijn kindje. Het gerucht gaat zelfs op het dorp dat u meer van het veld houdt dan van uw vrouw. Wat vindt u daarvan? Dat is misschien wat overdreven, maar ja, ik ben er best wel veel mee bezig.
Ook nu de sport al maanden stil ligt, loopt Uiterhoeven nog steeds zijn rondjes over het veld van Hoedekenskerken. Want corona veroorzaakt natuurlijk veel ellende. Maar voor een voetbalveld is deze tijd juist goed. Het wordt niet gebruikt, dus, en er zit nog steeds een beetje groei in eigenlijk. Dus ja, het veld komt aardig bij eigenlijk in deze coronatijd. Dus het is helemaal groen, geen kale plakken, nergens niet. En daar is Uiterhoeven trots op. Al zou hij liever gisteren dan vandaag weer een bal zien rollen. Want hij is al 69 jaar een echt voetbaldier. Dat is mijn lust en mijn leven. Ja? Ja, altijd al geweest. En, het is behelpen. Het is eigenlijk helemaal niks. Het ogenblik. Gelukkig kan de grasmeester van Hoedekenskerken nog wel blij worden van zijn groene zoden. Al gaat volgens sommigen de liefde van Uiterhoeven voor zijn veld wel erg ver. Sommigen zeggen wel, je last het te vlug af en het is een voetbalveld, geen siertuin. Ze zeggen nee, dat kan wel wezen, maar we hebben er maar één. Dus we moeten er ook een beetje zuinig op zijn. We staan in het weer aan de vooravond van een flinke vorstperiode met alles erop en eraan. Met vannacht sneeuw en landinwaarts wellicht ook ijzel. En dan vanaf maandag echt flinke vorst, ook overdag. En vandaag kondigde dat zich al een beetje aan met een langzaam toenemende wind. En vanmiddag ging het op de meeste plaatsen af en toe regenen. Vanavond wordt het op de meeste plaatsen ook vrij nat en gaandeweg de avond kan de regen overgaan in sneeuw. De temperatuur is tot de nacht nog wel boven nul, maar het kan al glad worden. Vannacht kan dat zeker. Er zijn perioden met sneeuw en met name landinwaarts is er ook een kleine kans op ijzel. Morgenochtend kan op veel plaatsen al 3 tot 5 centimeter sneeuw liggen. Overdag zijn er soms nog sneeuwbuien, vooral in de ochtend. De maxima liggen rond -1 bij een matige tot krachtige noordoostenwind en de sneeuwhoogte kan aan het einde van de dag zo'n 5 tot 10 centimeter bedragen. Muts op en sjaal om dus, en dat moet zeker de hele volgende week. Overdag is er lichte tot matige vorst en 's nachts meest matige vorst. Maandag valt er wellicht een enkele sneeuwbui, maar daarna is er aardig wat zon en de wind neemt dan gelukkig iets af ten opzichte van morgen. En tot zover het korte nieuws en ook het weerbericht van deze zaterdag de 6e. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.